الضيوف اللي جيتوا عالدار ومرقتوا لعنا مشوار خليكن Oh nee, dat is weer wat anders, hè? Dat is straks. Ons heen is ook nog straks. We gaan zo meteen naar Guus toe. Het gaat helemaal goed komen. Het moet in het Friesjaar helaas. Sorry, kan niet. Kan geen Fries. De Fries kan mij ook niet, dus dat is wel leuk. We gaan straks even knallen bij Guus. Guus kan ook geen Fries. Probeer het wel, lukt niet helemaal. Komt weer helemaal goed. Nog meer een seconde vol, lullen. Jee, mama. Er staan die twee mooie dames naast je, hoor. De ene een beetje rood. Kan ze ook niks aan doen, maar komt wel goed met ze, hoor. Ze hebben weer een gek gevonden die voor een ding staat te lullen, toch? Ja. Lelijke heks. Jullie hebben echt nog een lelijke heks hier. Is dichtbij? Oh, lekker een menu. Oh ja. Nou, hoe ga je uit je dag? Avondje stappen met Crazy Piano's. Ja, dat kan. Ja, oh wat erg. Чигане, вот такой рассеянный муж Сары Моисеевны.